Hey, ik ben dokter Albert van TopDocs en ik beantwoord al jouw vragen hier over ziektes, over dokters, over het ziekenhuis. En dat doe ik in dit gebouw. Kom mee. Puberteit. Wat gebeurt er allemaal in de puberteit bij een jongen? Even aan de hand van dit voorbeeld. Ik sta hier bij een groot bekken, waar je dus een hele grote piemel ziet. En bijvoorbeeld ook de zaadbal, de blaas, de prostaat, een stuk darm en de billen. En wat er allemaal gebeurt in de puberteit bij een jongen, die van jonge man aan het worden is, want dat is eigenlijk de puberteit, een soort tussenfase. Nou ja, je krijgt de baard in je keel. Je stem wordt veel lager, omdat je stembanden langer worden. Je groeit ontzettend, je krijgt overal haar. En allemaal om je dus klaar te maken om een volwassen vent te worden. Wat er bijvoorbeeld gebeurt als je 's nachts ineens wakker wordt met een natte broek, dat is dat jouw teelbal, je zaadbal, allemaal zaadcellen heeft zitten produceren al. En dat daar gewoon een soort ruimtetekort is ontstaan en er gewoon eens een keer wat geloosd moet worden. Je prostaat maakt zaadvocht, je teelbal maakt testosteron en zaadcellen. En als daar op een gegeven moment ruimte te weinig is, dan gaat het met het zaadvocht een hele lading naar buiten. En meestal gebeurt dat 's nachts bij een zaadlozing. Wat er nog meer gebeurt in de puberteit is dat je brein zich ook klaarmaakt om volwassen te zijn. En dat maakt dus dat je ook eigenlijk in die tijd soms een beetje onredelijk kunt zijn. En heel erg zwart-wit. En dat je allemaal gewoon omdat je brein nog niet helemaal uitgegroeid is. Want los van wat er allemaal in je lijf gebeurt, in je hersenen gebeurt ook ontzettend veel. En allemaal onder leiding, de dirigent van het orkest is helemaal de hypofyse. Een heel klein kliertje in je hersenen, helemaal midden in je hersenen, achter je neus hier. Die produceert namelijk de hormonen die uiteindelijk het lijf in de puberteit laten komen. En ook de zaadballen heel veel testosteron laten maken. Abonneer op ons YouTube-kanaal en mis helemaal niks.